Gehoord, daar gaan we nog eentje bijvoegen. Nago kolia tawa if isabi taki ya lobeng, nago taki lobisani terwijl ja jape. Begrijp toch? Dus if je belooft, beloof, maar de gotak dat die na zo, dat baka baka, dan is het iets anders. Ik groet het team van de afdeling productie die heel druk bezig is met het opnemen van de talentvolle Surinamers. En dan denk ik aan het programma Youth Voice. U blijft de media volgen. Natuurlijk blijft u onze website volgen, omdat u daar wordt geïnformeerd ten aanzien van de stappen die nog gemaakt moeten worden. En een belangrijke stap is de voorronde richting finale. Ik weet nog niet precies hoe het zit, maar ik hoor elke middag en ik merk ook op dat er heel hard wordt gewerkt aan verbetering van de kwaliteit van de kinderen. En het is een Youth Voice, dus ook zoals de andere afleveringen rekenen we op weer kwaliteit via de nationale zender. Het gaat niet om de nationale zender hoor, het gaat om de gasten die worden geaccommodeerd. En ik zie dat een laatste gast vandaag met ons het programma gaat afsluiten, die ook gaat praten over muziek. Hij praat over iemand. We gaan hem eerst de ruimte geven om te groeten en daarna jere precies sana model. En if we luku go in richting Fulatu, Rangu, Abrabro, Kiflora, dan bijna we zijn een big up go gides madrape on batushitaka alleen san fado SD. Omen jari sungu. We horen srefi, uno mantak furu, if we bedina okasif charwa embre konfu yepi futro awatragoe, of ubo doing, maar una ba afasidati. Morning. Goedemorgen, Paul Waka. 5 weken. Wel, goedemorgen, dat is mijn arki ook de SRS, maar Shiponi, dus MC Vura in de building. MC Vura, ik zie komen lang, hè? Nou, kan ik apart, dan ben ik niet komen lang op zien zo. Wauw. Dit denk je, no de na kondre, bo dat tracé no rode. Nou, je gaat zo druk te hoe die na kondre, maar. Ja, want we zien beschrijven van Santak in normaal gewoon een tak agenda span. Agenda span. Wie vallen? We horen ik dus maar druk bezig zijn na kondre. Wat de Sansa dit op agenda na 17 Augustus heeft me ben boom. Ja, 17 Augustus eigenlijk voor zijn vakantie door dat dit op agenda ban. Bakabo is rebel me persoonlijk dat vuur alle fases op dat alle vakantie me kon. En met de misa maar naar Lex maar die jamu doa Sanaida. Sanaida no? Dus club Sanaida, ama bel met hem dat vuur op Sanaida ook al die dus. Dus we nog go buiten de stad maar ook Sanaida. Zou we doen precies? Zou we doen alle fai check bij je reclame, alles maar in aftak in ocean. Je moest hier even dat alle fases bakabo hebben de eerste stap, dit is na de tweede stap. Maar if you want je tweede stap, je moet Sanaida. Dus de eerste stap bij de sang? De eerste stap bij de sowieso, dat je alles moet gaan go kinky, huidskleur, go bleach. De tweede stap is dat je maar last van chimoni, voor kinky en zo. Dus if you want Shan of zo, anders moet je tegen me like naar Sanaida in de Shan of zo. Hij is gearriveerd, hij heeft het over Bakaboy. En gisteren hadden we al een korte stuk laten zien. Maar in deze aflevering laten we u merken wat er gebeurde. Toen hij is gearriveerd, dan man tak naar het publiek en dan man terug op Chipokukong. Wat ik aankomst, eerste sansa man tak naar pers tijdens de persconferentie. Bar odi ko na yesara na isabi to young boss en service isabi in marba ya ma dus a yesara na bar wan bombigi odi isabi to ala de promoter car con ala de masas na baka sanja isabi to a president tu senua bombigi odi gama isabi na kotak de man sai tira kondre car ko isabi to ala defensa sta baka mi isabi young boss con life ay ni para mari bo en ya ma bless up. Dus ama sakana sanderij, dan man tekwa helikopter saka sorgo. Ja, sowieso, een massacre aan de dus if je doet aan het niveau, pot het op niveau gelijk. Je sabi dus, alles was op elkaar verkeerd druk. En hoe we ook doet elkaar pers, de meef met hem mee. Dus hoe was het dat je ook alle fases met een Hennessy, trouwens op Hennessy. Ja, dus doen alle die we tak, maar voor alle die jongen. Want voor de pers we dat ziet komen elkaar. Look alle fases, organisatie, no tak goed tranga tumsi, maar hoe het op niveau. Mata kuno tranga, tranga ta tranga maar. Sowieso. Bepaalde artiesten, als je ook naar buitenland geeft, maar je staat af, maar je vliegt aan het maar wie kan ze verkeer. Je pakt je aan gewoon te geven, ik wil helikopter, vliegen aan zaken zorgen, dus dat kan pers kan ook te dat daarbij. Het mi arkibunda egesteki orgaman op mo anu in a waardering voor artiesten. Zeker wel, altijd orgaman naar artiesten is doen, dat je tak voor kasseting. Dus altijd artiest hebben een waarde
en abe prijs aan mijn horen waarde. Dus altijd de organisatie, naar een artiest moet eerst oefenen voor goed op een niveau. Misschien wat toe dames toe, protocol, promo girls. Look, eerlijk gezegd, ik kan breed op een niveau zoals er naar go. Want nu nog maar bel psycho gewoon leuk, vijf bel psycho moro. Je hebt aan mijn management team. Is dat dus alles aan ik ook ken nou leuk. Tebo bel wan Jack Curie, tak aan Jack Curie review, tak aan mijn management team. Dus ik hoop dat alle artiesten voor het systeem dat die. Want even look leuk van met het schema druk. Ook toen de Franse kans te hoe dat zien. Het systeem bij het ook dat pena. Maar nu dan mij kom een hele lijst, en mij kon in van mijn passen aan, samen in een lijst. Dus in een matak wat je zei, ik ga even bakabo gewoon. En maar bij management team. Dus alle artiesten, even maar ook dat was aan dat met een boom zijn. Bakaboy heeft met de pers gesproken op de dag en hij heeft meer dingen gezegd. Gisteren heeft u al een langere versie gezien van het interview in de straat. Maar we vonden het ook belangrijk om delen voor u vandaag klaar te leggen. En een van ze is dat hij heeft gehoord, ama bar odi en ook in a trapisi ama taknanga asrana publiek. Bakabaw tanamiwa biya style ya aksi kololo joa ang baiba doan shim kocharasta belto nya nga damagi wan pasta ya makshim aladino mya wan star sidamyo sudami luku Madagascar dewanya po majabaya fo miko gwencha ko mya wan tayamu sakawa giroit luke famicha esong boss kayen ko Ama tak na pers, ama leg uit dat eigenlijk iwan baya po, iwan yama po maya baya fo. Dus altijd te zit op een kip moet inzitten. Dus aan mij keer letterlijk dat je zit als alles aan de compleet inzien. Sa op sa 17 precies. Oh, maar zo op sa, aan het tak bakaboy waar we tak about bakaboy, maar we tak about een hele vette line-up. Okay. Op Marsha Ju, op Hotfire, op SMFL Psycho, op ook to Hotfire. Op even anders schrijf erbij, op HMG, op Update. Dus sowieso, dus op echt drukke line-up, op Wallo Tratras en dat PT sowieso. MC Fura, GJ Remo. Dus twee van de Bakaboy. Ook toe Prince Colony, Sainoshi, no Jere, Jugu Nasan, maar Aboy zowel op Pasref de. Dus echt een drukke line-up. Meer Adidas tamo puram. Adidas is makashi ano so live. Ano sang kaisi op Chisana, even op Facebook, maar live yoshing. Maar vaak nog zo koeien, wat in minstens. Eerlijk gezegd, eerst de Lisa, maar ik kon op basis 100%. Misschien heb ik het aan aan Drake, want Baba welkom naar Brownsweg. En alles nog bij, maar met vuur het hem ook genoeg dat we staken origineel en maar staken money gaan naar Tori en zap dat if investering was aan, je want de one star, if want doen was aan dus. Ja, als je dat kan zo, in kon kan zo, trouwens je dat 100%. Miere MC, tra MC Gimwan Tori, maar ook toen miere Hennessy. Ja. Amang abif bedruk extra karton aan de eerste partij klaar. Ja, dus sowieso alles maar is er veel bel me persoonlijk, dan maar we sturen een door nummer 2, want we allemaal want de VIP. En if you want de VIP, you want de look van VIP, tak, oei, look at the look als je hoe die en you want to go naar vakantie, is dat vakantie geld pai, we allemaal kies. Is dat wat van de maar dus alles aan dit, dan maar man afta of zo. Sanere en let wel met alle organisaties, tak no wat trama no organ no wat dansie. Allemaal horen respect, tak look no bakaboy kon, safety horen vrij. Dus no wat dansie no de links of rechts, na alles met gewoon clubs sanere. Enigste party Pekago en sowieso Young Boss Entertainment aan de boys zitten goed tak. Same do, if je naar kartel lombaya Red Spot, Boombox, alle de boy van MG Café New Carta, Hennessy en de boys. Dus dat PM de 17, geen twijfel. Geen twijfel zegt MC Vuren tegen MC Manche, want ook toe aan MC Dina model toe. 100% en de man die zien massa altijd gima respectie. Dus ja, de AD tak naar de man die actual, dat de man aba respectie ook toe van horen. En wat maar belangrijk zijn samen taki, dat tak ook nog Jens Oesrevi. If we maar de bezig, met ano de tak je broer en na talang en na publiek obroer ja ano sa pamus go. Nu de uetak over Sanaida en alles maar wan sabi if we als artiest en make one moeite, make one bepaalde stap na you extra na ma abif power you egi artiest. MC Vuren, ik kan bardes maar je te kardes maar kom, dat we haar spang. Sowieso van mij, ik had ook toe bedankt STVS crew, SRS, dat is mijn arki ook toe live. Sabi wat tegen is maar ik nog eens maar kori. Komende zaterdag, no one trap presimorele club Sanaida, Behind the Max, Bakaboy, live. En aan het kan mij kon zaterdag of zo, Amadina kon rekbaar. Dus dan volg ik de promo via de verschillende media. Sanaida MD,
Lomba Yukarta, 100%. 17 augustus natuurlijk. We gaan eruit met Something van hem in een combinatie met de Bando Crew. Ja. En dat is Mankaro op Chinsanko en ook dat nou af de hit. Ik bedank u voor uw aandacht vandaag. U heeft geluisterd, u heeft gekeken en wij zijn trots op u als echte Sranamang. U blijft natuurlijk letten op uzelf en als u something gaat doen, doe het altijd voorzichtig. Ik bedank ook het team van de STVS en het team van de SRS. En samen met jou, met u, zijn we er morgen weer bezig om u te informeren over Sa Ipsa in Shuiti Sranang.